Belangrijk, weet je al voor wie je gaat stemmen? Ja, dik een derde van de luisteraars zou stemmen op N-VA. Maar vooral, wie is nog zo gek om in de politiek te gaan? Toch nog jonge mensen hoor. Elke dag hebben we daarom een jonge politicus bij ons. Kun je horen waarom ze het doen en waarom ze eventueel verkiesbaar zouden zijn of waarom je er zou voor stemmen? Het is hun eerste keer, het zijn echte maagden, dus... Verkiezingen 14! Virginia Politica. Kijk, goedemorgen Freya Perdaans van de N-VA. Goedemorgen. Een politieke maagd, alleen politiek. Ik denk niet dat dat echt uw zaken zijn. Nee, kijk, maar toch even checken bij een politicus hoe die daarop antwoordt. Nee, dus goed gedaan. Dat doen ze veel te weinig trouwens. Politici die zeggen van dat zijn uw zaken niet. Meestal lullen ze zich daaruit, dat is toch waar, hè? Ah ja, zo zit ik niet echt ineen. Misschien ook door die politieke maagdelijkheid. Zo moet dat. Je bent kandidaat voor de Kamer. Hoe druk is het nu? Extreem druk. Ja? Ja, het is continu van alles te doen. Ik denk als ik 4 uur slaap per nacht is het veel. Oh nee, dat is niet gezond. Hè? Je moet wel uitgerust aan de start komen. Het is nog maar 6 dagen. Wat is dat? Waarom heb je nu voor de politiek gekozen, Freya? Volgens mijn leerkracht omdat er met mij niks anders aan te vangen was. Dus het was of de media of de politiek? Ja, absoluut. Schitterend. En gezien ik niet objectief kan zijn, was mediaal uitgesloten. Opgelost. Nu, we willen toch even weten hoe jij in het politieke leven staat. Dus doen we met elke politieke maagd een snelle vragenronde. We hebben daarvoor 3 Mexicanen bij ons. Pablo, Ricardo en Julio. Dus jongens, vamos. Een uitkering tot je de job van je dromen vindt of meteen aan de slag, Freya? Zo snel mogelijk aan de slag. Studierichting kiezen op 12 of op 16 jaar? 12 jaar. Ja, oh, dat is snel. Wat is het eerste dat je gaat doen als je hoort dat je verkozen bent? Slapen. Meer besparingen of meer belastingen, Freya? Besparingen. Freya van de N-VA, stoppen na 40 jaar werken of iedereen tot 65? Wel, 65, maar bijverdienen zolang als ze willen. Bart de Wever of Lisbeth Homans? Lisbeth Homans. Vooral met ballen. Auto of trein? Trein. Ja, hè, want veel mee daarnet, hè? Fenomenaal. Gratis onderwijs of meer kinderbijslag? Gratis onderwijs. Meer Europa of minder Europa? Europa van staten, dat is anders. Oh, ze maakt het altijd zo ingewikkeld, hè? En dan de belangrijkste vraag, de laatste vraag. Milk Inc. of Ian Thomas? Milk Inc. Losgaan. Freya Perdaans van de N-VA. Ja, zondag zijn dan natuurlijk die verkiezingen. Voor wie ga je stemmen? Ik heb zowel een aantal mensen op mijn lijstje staan die de moeite waard vindt. Maar stem je dan voor jezelf ook? Ja, toch wel. Onder andere voor mezelf. Ja, ik vind mezelf ook de moeite waard. Maar er zijn ooit mensen geweest die echt geen enkele stem hadden, die zelfs niet voor zichzelf gestemd hadden. Vind ik zo erg. Graag, ja. Dus doe het toch maar. Spijtig. Ik wens je heel veel succes en moed dat je nog aan politiek wil doen. Fijne ochtend. Bedankt.